Boah, ik roek het al. Hier zit het erom. Hier, Stefan. goeiedag. Goeiedag. Mensen thuis hebben honger. We gaan eens wat lekkers maken voor de vastelovend. Ja, dat is lekker. Zou je hier eens even een beetje kunnen vuur stellen? Want ik ga ervan uit dat de meeste mensen wel weten wie dat je zit. Maar, Dit is Bram. hoi Bram. Hoi, ja. Kijk, wat had die... Ik ga dat vandaag maken, ja. Oh, lekker. Samen met Hans natuurlijk, hè. Ik ben Hans. Ik Hans. kan een beetje zeggen wie het allemaal een beetje gedaan wordt en Bram gaat het voor mij maken. Dat is Zie jij die fijn. dan? Wat gaan we maken vandaag? Gewoon lekker langzaam gegaard buikspek maken met hete bliksem voor een goede boom Ja? voor de vastelovend. Ja, dat natuurlijk. moeten we hebben. Dat moeten En we een hebben. lekker biersausje erbij. Dus, en dat is eigenlijk heel makkelijk te maken. Kan ik Heel dat toe zo? makkelijk. Ja, zeker. Nee, zeker. En dat buikspek, dat heb ik al. Dat is een feit, maar... Godverdikke, ja. Nou, dan gaan we beginnen met het buikspek. Ik heb Bram Oké. aan het beginnen. Vertel. Gisteren hebben we dat een beetje gezout. Dus, want dat kreeg een lekkere smaak eraan. Dat Ja. wordt eigenlijk een nacht in de koelkast. Ja. En nu gaan we er smaakstoffen aan toevoegen. Dan gaan we laurier, jeneverbes en een paar peperkorrels. En dan gaan we er een beetje gewoon water bij doen. Dat zetten we in de oven. Dat Ja. moet 3 uur in de oven staan op 140 graden. 3 uur op 140 graden. Meer hoeft er niet aan te doen. En dat giet dan zijn eigen Ja. magie doen. Ja, Lekker peperkorrels. Ja. Lekker reaal, daar hou ik van. het is pittig hè. Ja, ja, pit erin. Jeneverbessen. En dat ligt zo heel veel natuurlijk, al die peperkorrels. Maar dat gaan we straks. Ik heb het natuurlijk al eraf. Niet dat ze hele peperkorrel in de mond hebt. Ja. En de laurierbladeren. Ook lekker reaal, heerlijk. Water erop. Maar verzoekt je dat stuk vlees wanneer we normaal gesproken, hè, maak je dat met bouillon of wat dan ook. Maar dit is precies, dat spek is dan al wat zout en... Precies de juiste smaakstoffen zitten er eigenlijk in. Voor de lekkere smaak te krijgen van het buikspek. Oké. En dat is eigenlijk heel makkelijk te maken. Oké, ik heb ooit vlees durven te wassen met water, kreeg ze er op mijn kloten toe. Ja. Oké. Nou, dat gaat de oven in. 3 uur. 140 graden. Top. Gewoon maar aan het volgende beginnen, de hete bliksem. Ja, lekker. Want hete bliksem. Voor de mensen die het niet weten. Dat is eigenlijk aardappel met appel en ui. En een klein beetje mosterd erbij. En de hete bliksem, dat nemen ze zo omdat ze vroeger gewoon een kok die deed appel en aardappel en daar maak je eigenlijk een puree van. Ja. En hij proefde en appel is eigenlijk, dat wordt heter als de aardappel zeg maar. Ja, dat kun Dus je hij goed proefde wel... en dat verbeurde ze in de mond. Oh, Dus toen zag je van, oh hete bliksem is... Oh, en zo is dat ontstaan. Dat is het nog van ontstaan. Ja. Ah, chic, chic. Maar, we hebben de aardappel. En dan de ui en de appel moeten er nog in, dus het gaat branden weer verschillen. Ja. Nou, Bram. Kom, jij zit weer open, nu moet je nog werken nou. Allee. Waarom gaat dat bij je dan weer meteen gemakkelijker als bij mij? Zit er vaak gemakkelijk uit, hè? Wat je het mijn vrouw niet zien, want dan mocht ik daar ook koken. Nu heb je de schelder fijn af. En dan nu in de vingers snijden en... Ja. Oké. Dan wel even het klokhuis eruit. Ja. We hebben vandaag terug een lekkere oud bruin voor de saus. Geen sponsor, want dat moet niet van de televisie. Oh, nee. Je neemt me gezien naar, pas op. En is dit voor u ook een standaard recept met de vastelovend? Als je de tijd vindt? Ja, zetten we op de plank. Oh, Een leuk plankminuutje. Ja. Hopen dat de vastelovend doorgaat. Ja. Ja, maar je weet altijd zeggen, vastelovend gaat door, hè? Wat er ook gebeurt. Hè? Later ook gebeurt. Wat er ook gebeurt. En nu hebben we een heel schoon theatershow vandaag. Hè? Want daar nog terugkomt met een keer kijken. Je weet je wie er wel te vingen achter hem. Heb ik nog wel wat te drinken voor je stond. Als je braad ziet. Ja. Oké. Als je braad Nou, ziet. Jij ook, Bram. Maar jij moet... Als ze mocht proeven natuurlijk. Ja, als ik moet proeven, dat ik het. Moet al op gewicht blijven van de dokter. Met dat buikspek al goed, ja. Ja, nou, bedankt. Fijne mensen hier. De dikke kop zal ik wel horen. Potverdikke. Ik weet niet wie u dat verrucht toespeelt, maar ik vind het wel heel erg bevredigend. De mensen van de kieken weer naar iemand anders. Ja, appeltjes aan het schillen. leuk hè? Bram, Hans, hier komen weer allerlei lekkere Ja, zeker. Doe maar spulletjes. Flink wat boter. boter in de pan. Ondertussen gaat Bram even de appels en de uien aanfruiten. Of Ja. aanzetten dan, Aanzetten. aanfruiten. En dan daarna maken we meteen even het sausje. Dat is eigenlijk heel makkelijk. Dat hebben we nodig voor de biersaus. Ja. Ja, Eigenlijk heel makkelijk. Boter, bloem, ui. En dan hebben we er een beetje bouillonpoeder. We doen ook een bouillonblokje. ja, Om echt een bouillon te gaan maken, eigenlijk wat weinig voor. ja. Snap En ik. een laurierblaadje en natuurlijk dan het donker bier. Ja, het donker biertje. En dat doen we eigenlijk een sausje van maken. Ja, En dan heb je een lekker sausje voor binnen het buikspek, zeg maar. want
Heet de bliksemburgers eigenlijk altijd met een biersausje geserveerd? Dus dat Nee, gewoon nee, nee, een lekkere vastelovens Lekker twist? vasteloventje. Ja. Ja, je ziet het nog niet off camera, maar hij pakt die oontje op. En hij pakt ze nu gewoon een bekje wat er dan vuur gesneden heeft. Oh, kijk, die heb ik net juist hierop bij gesnipperd. Dat is ook boter in, ook gewoon margarine? Ja. Ook gewoon margarine? Margarine. Dat doen we even. Oh, als het toch eens kost te roken. Al afleveren. Ah, het is al middag, hè, dus we moeten dat goed kunnen hebben. Met de benen. Ja. Laten we heel even meebakken, dat Ja. de bloem een beetje gaar wordt, noemen we dat. Ja. Dan krijg je geen bloemsmaak aan de saus. Maar als je dat al meteen een berenbee gaat doen, dan krijg je echt een bloemsmaak. Dat is Ja, lekker. ja. Ja, maar eerlijk zien we al. Ja. Ja, oké. Dan hier het vloeibare bruin goud erbij. Laurier erbij. Een lekker typische smaak eraan. Ja. En een klein beetje met bouillonkorrels op smaak brengen, zeg maar. Dus de bouillon erbij. Ja. En dan moet je saus nog verdekken. Ja. Ik heb er een beetje beer bewaard. Ja, oh ja. Oh, ik dacht dat het was. Oh, Ja, dat is jammer. dat vind ik dat wel mee. En die saus kun je ook in principe van tevoren maken, Ja, denk ik dat toch? kun je allemaal van tevoren maken. Ja. Ook de hete bliksem, zeg maar. En Ja, dan hoef je alleen maar in de oven te schroeven Dus, en de saus weer maken. Klaar. Op zonder de gemeren maken en dan kun je dat in de koelkast zetten en Ja. dan zonder gemeren in de oven zetten. Zonder Of zonder merken. gemeren. Anders we doen alleen maar die nata lumpia's van de meren niet eten, daar doen we zo wat bij. Ja. Heb ik liever dit. En stel ik zou je nog gruntjes bij willen. Hè? Appeltje is ook natuurlijk gezond. Stel ik zou je een gruntje bij willen. Lekker boerenkool, Boerenkool. prei, Oh, dit soort ze erbij kunnen. oké. Prei dan. Ja, ja. Bram is het spek uit de oven aan het halen. Kijk, lekker Kijk. gegaard. Fijn. Zeg eens ruiken. Oh. Fijn. En nu? Want je zegt er moet dan nog wat bij, er moet nog wat op, er Ja. moet nog wat aan. Wat gaan we met dat heerlijke spek nog doen? Maar eerst even de laurier er een beetje van afhalen. Ja. En de peperkorreltjes Ja. en de jeneverwes. Dan doen we er rietsuiker op. Ja? Dan zetten we het terug in de oven en dan laten we dat even karamelliseren. Dan krijg je dan een heel lekkere smaak aan, zeg maar. Oké, Door de suiker eigenlijk. Dus Oké. dat gaan we nu even doen. dat is goed. Nou, Nou. kijk eens. Nou, dan hebben we eigenlijk Alles alles er eraf. een beetje van afgehaald. Ja. Dan gaan we er rietsuiker op doen en dan gaan we het even in de oven zetten. En wat is dan weer het fijne aan rietsuiker tegenover gewone... Rietsuiker doet heel mooi karamelliseren. Dus dan krijg je Oké. een hele mooie karamellaag erop, zeg maar. Nou Bram, zet je maar terug in de oven. In de oven. Ja. Wat op de ene vingers dit voor beurtje. Volgens mij roep ik Bram aankomen. Ja. Kijk eens aan. De Goed, sokken ik- is eigenlijk gesmolten en Ja. gekaramelliseerd. Ja, Dus een beetje een krokant laagje. ziet er goed uit. Dus dat, Super kan zeggen, doe het met een stukje. Hier even wachten. Nog wachten! We gaan nu even eerst eten. Oh ja, ja. Ouderwetse stamper. Oh, het Ja. stamper. Kijk, wat die fijne koek zien. Een Mosterd mosterd erin. erbij, een beetje Ja. zout erin. En dan doen we de appeltjes erbij. Geen boter of geen melk, weet je, Nee. vaak bij je Nee. puree doodje of Nee. zo. Snufje zout, kijk eens. Wat is dat? Dat ja. Doe je ook wel eens zo een keer? hè? Ja, ja. En dan leef je van de Van Slobbensveertje door de maag. Als je niet met een pilsje dan wel maar eten. Hè. Dat kun je echt van tevoren maken, dus je kunt het lekker in de oven zetten. Meer hoef je eigenlijk niet te doen. Oké, we hebben een ovenscheeltje. Die appeltjes prakken verneert mij dan. Nee. Voor de Dat is textuur. zo lekker een beetje de bite erin, zeg maar. Ja, ja, ja. Goed mee. Nou, Kijk eens. dan doen we het lekker op de schaal. Begin je ergens op te lieken? Pak even een snijplankje, kun je Ja. even de beets wegsnijden. Ja.
Roet voor vlees, dames en heren. Roeisneeplank voor vlees. Gouden regel in de keuken. Zeg ik nou weer eens geks? Ja, dat klopt. Klopt, ja. Helemaal uniek. Toch opgelegd bij juffrouw Truus Vreuger. Nu gewoon nog aan de kant, want nu is het tijd voor het vlees, dames en heren. Het vlees. Kijk, je ziet dat het heel lekker gegaard is. Ja. Het heeft een heel lekkere smaak. Oh, dat is wel zat voor mij alleen. Dat heb ik al lang in de gaten. Kijk eens. Nou, uiteindelijk nog even de saus passeren, noemen we dat. Even Ja. ook een zeefje eigenlijk. Ja. Die heeft lekker geprutteld. En natuurlijk een Oh. beetje grun erop. Beetje gun erop. Dat zijn toch die gruntjes die we net doorrijden. Ja. Een beetje lentui. Ziet er even wat vrolijk eruit. Ja. Kijk eens. Als dit hier lekker is. Dan weet ik dat niet meer. Lekker veel jus eroverheen. Ja, de alcohol is uitgekookt waarschijnlijk. Helemaal, helaas. Dus je kunt je het grus smergens vroeg eten. Ja, En dan hebben we hier, Bram, wat hebben we? Hier lekker hete bliksem met buikspek en een biersausje. Als zij hier niet vrolijk van werd, weet ik ook niet meer. Nu moeten we het proberen. nu gaan we proberen. Zeker. Nu is het moment suprem. Moet ik al heel lang Ja, zitten kijk wachten. eens. Hans, maak me gek. Alsjeblieft. Smakelijk eten. Dank je. Oh, wat dikke nog. Ja, mensen. Dit is het vuur dat je zo wat mag doen natuurlijk. Oh, hij bliksem dat weer. Oh. Nou, oh. Ik pak nog. Heerlijk. Ja, dames en heren, ik gewoon neem met de mond vol begaan. Hans, dit komt je op het menu, hè? Jazeker. Ja. Ja, oh. En ja, ik kan wel hoe het Kom je op het menu, dus dames en heren, kortje gezellig bij Hans en Bram. Hete bliksem met buikspek eten. Te ver een oude munt kun je het vingen en is heel fijn dit uur.